Hallo allemaal en hartelijk welkom bij een nieuwe video van Speel met mij kinderspeelgoed. Ik heb hier vandaag weer iets van Monster High voor jullie. En dit is een bed voor Bibber. Het is gemaakt door Mattel en het is bedoeld voor kinderen vanaf 6 jaar. Bij de set gaat het om het bed van Bibber. En die woont in een soort iglo of een kristallen kamer. Er zitten nog wat kameraccessoires bij. Voor mensen zal het waarschijnlijk veel te koud zijn, maar het past wel goed bij Bibber en bij de winter. Ik zou zeggen, we pakken dit eens eventjes uit en we gaan het wat beter bekijken. Zo. Nu moet ik eens even alle losse onderdelen uit de verpakking halen. Ik zal dat jullie straks laten zien als ik klaar ben. Dit is nu wat er allemaal bij zat. Helaas geen figuren of poppen. Hier hebben we het huisdier van Bibber en een mandje. Dat is leeg, maar daar kan dit olifantje of nou dat huisdiertje erin. Dan hebben we hier een deken en een kussen met spinnenwebben of ijskristallen erop. Hier hebben we nog twee van die decoratiebomen of takken. Dit is dan de televisie en daar staat snowboarding op. Dit is weer een onderdeel dat je aan het bed kunt vastmaken. Hier hebben we dan Bibber. Maar dit is als papierfiguur. Ook wel een beetje jammer dat er geen pop bij zat bij de set. En hier hebben we dan het bed. Dit doen we dan nog even in elkaar. Dan kunnen we onze papieren Bibber erin leggen. Eerst natuurlijk nog even het kussen. En de deken. Hier hebben we dan haar huisdier. En ik ben nog wat dingen vergeten, merk ik. Deze kleine onderdelen. Dit ziet eruit als een nachtlampje. Dan hebben we hier nog een beker met drinken. Er zit een hele grote hoop slagroom, denk ik, op. Met glitters nog wel. Dit zou dan een wekker moeten zijn. En een boek, volgens mij. Kun je helaas niet openmaken. En dat was het nu dan ook alweer. Dit is alles wat er bij de Bed for Bibber set zit. Zoals ik al zei, jammer genoeg geen pop en ook geen huisdier. Alleen een papieren figuurtje. Zo ziet alles er nu uit, nu het klaar is. Hier hebben we het bed met hierboven het Monster High logo. Een doodshoofd. Dan hebben we hier deze ijsbloemen. Een paar woonaccessoires. En hier een mandje met haar huisdier. Het ziet er heel koud uit bij haar. Ik ben helemaal niet zo'n winterfan. Ik bevries altijd zo ongeveer. Ik hoop dat jullie mijn video leuk vonden. Een bed voor Bibber. Echt om te bibberen. Ijskoud is het. Geef me een duimpje omhoog. Laat een leuke reactie achter. En vergeet natuurlijk niet je op het kanaal te abonneren. Dan zien we elkaar de volgende keer. Doei!